Ja, goed idee. Goeie. Wat ben je aan man? Ja, wat ben ik aan doen? Het huishouden sloopt en een eind erop, hè? Het werd precies gelijk uiteindelijk. En het werd een meter dieper en werd een beetje heger. En verder werd het precies gelijk. Maar je stond een huis. Ja. Toen hij het huis sloopt. Nou wordt er een meter leger. Hey, nee, dieper, die kant uit. Dieper? Verder, ja, groter. En dan maar kun je net beter een meter erachter zetten dan? Nee, maar het hele wat hoe die kant en deze kant dat we 22 centimeter verzakken. Nou, nou mag je net om beginnen meer op te bouwen. Hè. Nee? Nee. En ik praatte correct even met mijn mandje hier. Hij zei dit van 1835 was. Toen stiert er al zo. Een van de oudste hoeden van Warden. En jou hebt plaat gehoord. Ik heb plaat gehoord, ja. Jij bent een vrouw van. Juist, wij zijn hier. Oh, super. Mooi. Ja. Maar je hebt Nou, En de dochter. ja, En de dochter. prima. Dan, Ja, maar je hebt nou gewoon geen huis. we gaan niks meer. Nee. Nee, we zitten in de sporen. Ja. Ja, frisjes. Een heel project. Ja. Mooi project. Jij jou hebt er nog in. Ja. Ja, Ik ben we helemaal zitten klaar. er vol voor. van. Ja hè? Kijk je wat de winkel in. Ah, ja. nice speelkeer van het huis. En heeft hij wat om handen? Juist, daar had ik geen les van. Nee. Nee. En jongens ik net onbekend de hele tijd. Nee, Of, heel die lekker kant. rustig. Ja. Ja. Jongens, je houdt hem snel in de stoel, slipt er. Hè? Ja, wat je mooi verhaal gehoord.